Run it, I can't take no loss. I don't even know what it costs. I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, I can't take no loss. I don't even know what it costs. Yeah. Alright, atanos kinana na outro episode de Crypto Criollo. E viaja aqui Jeff Tay, pero Jeff está haciendo para trás, está de Master Control, que ven então ave também episódio especial para nós tem Quentin Abad. Que bem join us ave, então é Deputy Manager Enforcement, Market Entry and Legal Advisory de Centrale Bank van Aruba. E nós invitei para nós ter par de vraag, maar nós vamos em outro episódio também. Dus kijk wat de visie die CBA riba digital economy, blockchain, crypto, maar nós bisa. E me hoop contente com botai awe Quentin. Sure. Então pelo menos bij ding vraag dan que eu cometi para stel abo, me não quero agradecer de hub. Dus de hub que nanta cada vez nós pobin kinan, anta facilitar com nós pobin kinan e nan comida tá super lekker. E broodje gezond, a mim te gusta mais a hobby me. Pero que nanta meta ideal para bobin sinta, basta bob ruimte, bob dal bo office meetings, bob bobin kinan in plaats die bo office of een lezing of whatever, sempre dan ta habri pabo. Mas danke de hub. Nós te aprecio mucho. E agora aqui nós te vai na Quentin. Alright. Conta bij Quentin. Maar je dank je kobotai. Dank je nabo Jeff bij oportunidade aqui. Always willing to help out e para doen uma explicação também de tópico aqui de crypto. Great, great. Bopora explica-nos rato kiko tabo function na CBA? Seguro. Me lo explica tiki mas o contexto de trabalho na CBA, em qual me está ativo. Zit de supervisão de mercado financeiro. Banco Central tem mandato de supervisar todas as entidades financeiras, mas também certas entidades e pessoas com nota financeira. Nós supervisar a parte financeira, dus nós chamamos também prudentieel toezicht, dus nós estamos com financially sound e companhia, entidades na Akita. E nós temos a parte de integrity. Nós estamos entre outros AML-CFT, que é dus voorkoming en bestrijding van witwassen en terrorisme financiering. E dois aspectos aí tá parte onder nos departamento, dus enforcement, market entry, legal advisory, tá bem a ding. Mas o momento que o departamento não está daadwerkelijk houdt toezicht, dus supervisando tá bem je saco certo entidades moeten cumprir com lei. We in ons departamento também bij parte de handhaving. We nós temos que actuar e para zorg que de kleur binnen de lijntjes te troben, binnen de bisa. E zij portar por meio de medidas não. Dus een boete of een last onder dwangsom of een aanwijzing. Zij dus een parte de nosso trabalho como departamento e outra parte que acabei mencionando é market entry. E essa é onde nós também vamos explicar gatekeepers do mercado financeiro, sobre cada pessoa ou entidade que quer tretar no mercado financeiro, tem que pedir ou permisso ou outra forma de toestemming para pôr dentro do mercado. Dus nou nosso departamento está steppen como gatekeeper e está toets se a pessoa ou entidade pôr dentro do mercado. E de três partes de nossa tarefa está legal advisory. E essa é a parte mais jurídica, onde nós damos interno advies na departamento de supervisão, per também bankbreed. E essa é a parte de todo. Voornamelijk weliswaar bij het terrein de supervisão. Ja. Então como você explica a relatie richting o banco, não? Porque muitas vezes, mas tem gente que porta com a interação com o CBA e o banco, não? Kiko é saída com a wisselwerking também tussen die. Right. Maar op zich is het een business, right? Dus het commercie, dus wat ik je moet ze op zich, moet mensen leggen als je aan trabalho. Pero het een mercado weliswaar een business regulated, het regula. Dus en aan dat trobe onder nos in contact iwak, pawak, sorry, unanta, maar neem maar bis anterior met kleur binnen de lijntjes, in anta handel conforme lei. E en anta dus, mas bien, het kan misschien soms streng zijn, maar het is ook voornamelijk bezorg. Que cliënten na me pone even een tikje mais breed, que público por conta riba mercado financeiro stabil. Sound, men dat is de inglês, íntegro. Dus het contact in principe moet altijd gericht zijn riba cliënten. Oké, interessante. Het is echt
met z'n keer maar bos man afdeling man watchdogs dan eigenlijk de party enforcement inana exactly tambe e guia correct tambe e guia di como seguro but digo que por mensen waken como um waakhond que também als je iets verkeerd doet op de blaf je moet als de moorden nee daar gaat het om ja trobe het rol tapa pa bogia nang dat ze ook niet de overtreding begaan wanneer dat is de Hollandees but digo make sure je zei dan meteen manejo die banco central que primordialmente gaat het om herstel. Se bas algo voor zorg voor herstellen. That's it. Controle. Ja, precies. E claro, als het heel ernstig is, betekent usa quizás in medida que mais fuerte para make sure que o futuro e não passa trobe. Dus antobra não só do papi di banco, pero que tipo de outro de organisação também te cai bau de financiële dienstverlener aí met Sim, wat de mensen de banco está claro, als het gaat om financieren, moet de mensen bij plakken, dus dan denk je heel snel naar banken. No? Maar we mensen pensen dan bij insurance companies. Wat ik pensen bij insurance brokers, assurantiebemiddelaars, wat ik pensen bij geldtransactiebedrijven, Western Unions, MoneyGrams of the world. Wat ik pensen dan bij non-financial companies, die bij kwam zo houden toezicht aan bij. Mas bem atrobe bij party integrity, AML, CFT, maar kan je mentioneren. Dus AML pa hen dan kunnen ze anti-money laundering, en CFT ta counter financing of terrorism. Ja, precies. Dus het is voorkoming en bestrijding van witwassen en terrorismefinanciering, ding Hollandees. In Ambopo pensa die accountants, abogados, real estate companies, casinos. Oh wow. Ja. Broad range, heel broad. Exactly. Per atrobe e parti financiero ta atrobe the big financial companies as banks e verzekeringsmaatschappijen. Zo'n zwake ding in leiding in licht die in digital economy. En als het een papje worden over een speciaal kon nos te develop como Aruba permite que wereldwijd wat wak is zij daarmee. Nos ting nos uitdagingen aan, nos challenges naar Aruba. Je net het bisabo nos een layer die digital economy kunt hebben riba je daarmee. Als je bewak rol dus een rol die afdeling ding opkomende sector kom wat wak. Correcto. Good point. Gatekeeper atrobe nos está como departamento y claro, boting sempre entidades of opkomende sectoren, branches, que quizás na esse momento não está regulated, não está regular. E die não que não está fully regulated e que não está bem sterk in opkomst, tá é cryptos, virtual assets, mas não está chama entre outros. E sei tá algo que botin como banco, como toezichthouder, botin monitorear, botin ontwikkeling. Mas só quizás dado momento, bom se stellen onder toezicht para e não forma risico para a formele financiële economie. Dus sure, sim. Dus sei seguro parte que botin follow monitorear e desarrollo do mercado financeiro informeel e formeel, claro. E para o WAC tem necessidade para regulate. Então, que tem risco dan wat o WAC dan para a formele economie? Se me relateer na cryptos specifiek, crypto está algo que está vrij volatiel, right? E não está asset, goed kuta regular e para esse motivo também voor velen misschien nog onbekend sterke wisselingen in ding koers kupa hasi kuba inverti denje bij wijze van spreken e mayan quizás evaluar de hopi mas of apede of ku door kuna not regulated but akere ku persona ake ku abit me aan crypto is good guy pero ela scambo even een doemscenario, pero más bien hecho que mercado que ainda não está regular, que hace uso de formele financiële economie e verwevenheid por bira mais grande de lo que nos te querem, por bira. Exactly. E no momento botin que watch out que nota teent bo financiële, formele economie door die interverwevenheid. Dus ze zijn een risico que a mim personalmente te wak,
E pensei também me querer que outro país no mundo tá langzaamaan regulate, regular o mercado de virtual assets of cryptos. Sim, nós estamos aqui na América, também. Então, na mei, luna passada, comecei bem com um bill para o CBDC. Saya comecei bem também e beleid para digital assets que também. Estou bem, não sei quando nos falta aqui não também. Bom, na Aruba nós não temos GDPR, right? Nós não temos nem sei ainda dos privacy online também um issue. Okay, interesting, interesting. Weet je hoe bezig is Jeff? Jeremy, sorry. Que crypto sim pouco a pouco está worden regular na Aruba. Nós estamos bezig para bem com conceito de lei que também regular a parte financial, prudencial. Isso é que men nós também market entry requirements. Is dan ook bij overzee crypto of virtual assets. Um exchange bijvoorbeeld. Bijvoorbeeld een exchange, pero também quizás ainda não também bemiddel dingen zijn. Right? Que quizás vai comprar um exchange, pero tem gente que vai comprar e que vender bom. Ja, dus het is como broker. Ja. Dus hopi bij mij ding processo aí. Tu esperas dan misschien bij kai body supervision. En in momento aqui virtual assets wisselplatforms of exchange platforms e is dan goed oferecer digital wallets. Je acaba de kai body supervision, pero solamente body é parte de email CFT, dus hè? Voorkoming, bestrijding, witwassen en terrorisme financiering. Het is begrijpelijk, want een wallet letterlijk wordt het in zijn die wallet. Exactly. Right? Dus ze het maar precies. En toen kita bosso dus door was bezig gebeurd. Kijk wat bosso een broader vision over die digital economy, digital assets, en sobre a participation de nós rubiano na dinge economia aí. Kijk wat lo qual bosso que vai passa. Como bosso que ajuda nós ding. Me te comprei uma pergunta, Jeremy. Virtual assets, it's happening, right? Mundialmente bedoel het crea uma oportunidade para gente também participar in economie in general. Het inclusive. Right? Exactly, right? Het is mas toegankelijk, het is snel, je hoeft niet wij van spreken een bankrekening te openen. Dus bo accesso te hobby mas fácil para público in general, right? Dus dan zou ik zeggen como algo, maar misschien atrobe vanuit breder economisch perspectief, het is algo positivo. Pero betingo sempre wak dan kijk het risco nan. Claro. Wanneer zij, right? Who's offering you that possibility? Com íntegro nanta. Com een situatie financiële dan. Staan ze op het punt om te vallen en verlies je daarmee je geld. Toen respect aan een betingo wak. Dus mijn conclusie, eigenlijk mijn contest wil pergunta ja, positief, pero wel op een verantwoorde wijze. Dus zeer responsabel. Nós como país, pero abo também como consumidor, como usuário. Dus innovation, good, sure, e nós temos que embrace het também, pero atrobe op verantwoorde wijze. Ja, oké, interesting. Quem você waxi futuro onde nós rubiano não porta de maak uit deel die digital economy globally, right? Met keer que zei niet om te keren. Nee, met keer zei caminho mundialmente tu renda bij een direction aí. E também são coisas, não me põe assim, Jeremy, als een voorbeeld. Se tu ainda está usando celular e a mim stil, riba postduif. Even, basic extreem. Ainda assim não vou te comunicar com o mano paloma com um briefje. Op een gegeven moment bonta riba een netwerk mas. Dus bonopor aproveitar die oportunidades não die een netwerk kunt worden usado mundialmente. You're being left out. Dus met de keren mas e mas esse bira a way of doing the business. You need to make sure que we not left behind. Atrobe wel op een verantwoorde wijze. Dus wat ik zie transition per geleidelijk zien die perjudica bo país e vamos poner even wat op een andere niveau bo economie in general. So nós estamos movement aí nós estamos te passa na América, estamos na Europa, no doubt. Nós estamos hopi
como te bisa hopi, wanneer lokale kabi passa worden kita também nanta hanhando em maneira onde nanta koi stocks, kuta regulated commodities, no? Anto nanta tokenize, no? Nanta offeren worden ki via die exchange. Exactly. Kun binnenkort, nanta fractionalize, no? Kun we mensen compra tanto unit, we dus compra die, en we komisa door die. Het wordt gewoon toegankelijk voor de doorsnee burger. De wetregelgeving erbij. Está cayendo em place também para sair por passa. Exactly. Dus isso aí é importante. O qual tem hora meio merda mas se nós estamos movendo muito slow. Você como você pensa de isso aí, pessoal? A mim te quer tecnologia aqui, pessoal, blockchain to financial technology, right? Initially, yes. Initially, yeah. Para party, yeah, exactly. Basic het ko, but in decentralized finance, it's all financial technology. Het eigenlijk como te bisa payment system di internet kung nunca nangabao in na sana just no no benta tempo na dus sai parte te biniendo também parte ding pero te move hop sin ali anto tin ora a meta sinti mesmo se você sinti sai na Aruba nós te bezig ta besa blus branches maar dan te bisa na Holland terwijl nós nota tegelijkertijd set out a path dat je al stapjes vooruit bent zie kun ons spoor benefit DJ, right? Quando passou no sporting hobby benefit DJ, se boa na and dus uit het receme um outro ponto que me quer apontar, como você quer que a tecnologia na das met papando den brede, no? Digital assets, financial technology, blockchain, developers en kunnen daarbij wat com Aruba com porta abo persoonlijk of CBA te wak com nampo ajuda-nos bijvoorbeeld diversificar onze economie. Sure. Of efficiëntie in ons ondernemerschap. Precies. Vooral dat. Met de overheden. Sure. Wat heet de spot. Exactly waar je de vinger op moet leggen. Het hulpmiddel. Met de wak blockchain DLT als een hulpmiddel para de economie, para crescer als een economie, para doen maar mogelijkheden, opportunidades dan. Met de wak blockchain, quizás concreet smart contracts. Met de wak hoe is zij op usa, hoe effectief mis, ding bankwereld. Dat is een voorbeeld. Bijvoorbeeld dat je aan de hand van blockchain has je een soort kredietregistratie. Everybody in het mundo. Escrow service bijvoorbeeld. Toch? That's ook. No, escrow. Ja, escrow. No. Maar kom maar de escort. No. Maar kom maar de escrow. Don't worry about it. Maar in ieder geval, toen je een tap in, bewaak het is safe, het is transparant. Je bewaak heel snel, zonder dat je yama of dat je zeur. Nee, wat niet access naar je ziet de veranderingen al instanten, right? Dus om dicht bij huis te houden, banken al. Ze kunnen een voordeel mee hebben. Maar als bij een mas leeuw buiten de bankaire financiële wereld, bopo de zorgsector, patiëntendossiers bijvoorbeeld. Geweldig. Bopo in de logistieke wereld. Bijvoorbeeld in Umanda algo die China pa Aruba. Nou, ik heb afspraken gemaakt, maar nou moet ik het elke keer blijven monitoren? Nee. Via smart contract, automatisch se liga punt A, oké, we moeten man de seng. Je zengt daarbij automatisch bij een provider. Via smart contract. Precies. Correct. Het hoort daarbij die BAP otro punto. Ja. Right? Volgende stap in het logistieke proces. Correcto. Dus het is een geweldige hulpmiddel, atrobes, die bij verantwoord. Ja. Met stap die info bij party verantwoord. Door het algo atrobe, het nieuw voor hobby vooral naar Aruba. E para não ganhar bons ding bijna, goed sempre te consciente de valkuilen. Corre, a technologie aqui também está mais volátil para cybersecurity and privacy issues, right? Dus is het een kosten que nos mensen usa of nos usa e hulpmiddel aqui, pero be aware of the risks. That's it. Ja, met een wettelijke kader is het important. Sure. Een regelgeving kader in aan, dat is important. Ik moet je nos bij in aan. Zien ons de papje over die risks, awareness.
como te waki financial education. Kiko te konos meste nemen saki mee, konos te tresse in vaardigheden aan Ja. aki. Ja, met keer wat waki vanuit een heel ander perspectief. Porta tiki verder, bijvoorbeeld de centrale bank, wat de overview ribe mercado. Right, Pero na mesmo baia bom, então boti com pueblo hende nang alledags Ja. como te keren nos lopor. Jeremy, good point. Financial education is very important. Minopo bisa in outra maneira. Compreendimento de finanças está essencial para a economia. Yeah. Essencial para país para crescer. E pensei met keren financial education mensen worden verbeterd. En met keren basis lota para bezorgen hoe het vorma parte die bo curriculum, die onderwijs. Een basis van hoe budgeteer ik, sparen, waarom is dat belangrijk, hoe investeer ik. Yeah. Basic, Ja. basic. Ja. Dus jij kan bijvoorbeeld kom je jongens af aan, bota voet op, mucha, die basic essentials of sound personal finance, right? Claro, but in generatie kuta mas bieu kuta ja bezig tomando parte die financiële economie. En dan moet ik zorgen para op welke manier dan ook voor die tresse informatievoorziening. Mas een push-strategie. Ja. Vanuit de financiële instelling informatie te worden gedaan. Met de keren zei gedragstoezicht, dus supervisie die conducta, die entidades zijn financieren, dat is essentieel. Pas sobra, bolo zorg, bolo eigenlijk, bolo leg op een plicht, de entidades zijn epa doen informatie adequaat naar cliënten. Ja. Dus de cliënten samen, oké, ik via 10.000, zeker compagnie X, oké, kikota voorwaarden, kikota elementen naar die producten aki. Waarop moet ik letten? Si mi hai informatie mi pasi een betere keuze. En bezig hoe dan te zeggen, hey, zeg de bom babo. Bij P. Je moet zeggen, oké, zal wel. Ieder zes met hij mensen in situatie komen op los af. Maar dan bedoel man 27%, dus wordt realiseerd een woekerrente. Snap je? Precies. Maar nee. Bijvoorbeeld. Exactly. Ja. Dus momenten dat de cliënten sa kiko su rechten aan ta. Voor wat betreft informatievoorziening, het dan po. Expecten zij het dan eigenlijk verg informatie die entidade. Dus zij dan willen juden dan pa. Sim. En toen kiezen we met de demo antwoord wat we wakker troben, lo qual nós sabemos de blockchain crypto is gewoon een tool. Pero é basic dat é financial literacy, right? Daar gaat het om. Is het lo qual nós incubai. Knowledge. Ongeacht die tools nós te usa para nós chegar nos doelstelling não, de compreensão de essay. Precies. E informável mesmo. E me te compre hopi biaka informatie ta grof, ta een beetje ver van je bed, want dat comprenderen is een moeilijke taal. Pero door die binku plicht ku botingu explicar em placa de na bisa, em simples taal, tabe hasi ku tabe compreender. Ku público in general tabe compreender. En als dat al begint, hey, we misaki mi popidi, ik mi por, ik mi por hasi. Met de waki echt letterlijk zo ding horen, dus misama bisaba toch met ding Oruba, zij de crypto trading bot, pero também maar bing door die papi correndo, met bem realizar na nossa kiketa at all. Ante eu me nota sinto mais confortável para seguir com nam, para sobre missa, com nam se compreender para mim. Ante eu me tenho training, bijvoorbeeld. Ante dingen training, bijvoorbeeld diz para manda transaction de wallet para wallet. Dus eigenlijk het funciona maar een bankrekening, no? Ja, sim. Je acaba op spannend. Paso nunca na no hasiele. Na nossa com het bij, na nossa na onde para começar, na nossa compa cabelo. Dus é basic kennis aí, tá hopi importante. Met de waki echt letterlijk, quase todo dia met de waki. Spot on, Jeremy. Imaginava que me te ofereceva produto e me que vendeva som, me de Ghana, se me vendemos. Mas vendeva algo que eu não conhecia. Boa querer que eu compreender que me vendeva e tá resultar que, hey, dit is niet wat ik wilde. Volgende keer me te bem zeker bom mas. Claro. Me te bem nee. Dus abo como ondernemer no te Ghana, per si a mim. Te bem zeker boa trobe met oferecer produto e me te explicar in plakje aqui de que se trata. Bota ele sabe, ok, bossa, me te mee of no. Right? Maar mensen komen toe mee en me te zeggen, hey, dit is inderdaad goed. Next time met de bol bebing.
Maar dan je repeat customer, dus abo como negócio está crescer. Dus Correcto. é muito importante para o consumidor também compreender sobre Sim, correcto. é uma win-win situação. Claro, so to speak. está seguro. Então, você reparar também, então, me te querer também, kijk, ja, maar ik papier toe, maar tegen ik diz, straha zijn lihe, en dus wees nunca man aan te wapen, zijn het mijn filosofie, filosofie het add value. Exactly. En toen uiteindelijk nog steeds een community small, per quota hopi potente, a me te querer robot hopi potencia, op basis hopi co. No doubt. Pero it's one mind at a time. Yeah. It's a one mind at a time. Sure. Bij elke keer. Sure. Ga me wat die vraag was om te doen nog tempo também. Okay. Sim, dan que me benefits na oportunidade na como tu vai para blockchain para caber número na também hoor. Kijk, local a mim também é bijvoorbeeld heel importante. En toen ik keer wat babisa spot on também. Nós temos geen regelgeving para AML bijvoorbeeld. Pero blockchain é transparant. Het laga turcos boto waki, vamos dizer, koppelen na entidade na kuta coisa. Você privacy boto em borgin aan também. Precies. Dus in een opportunity mais grande, pero também é public spending. Pone public spending in blockchain. Gewoon budget die overheid. Gewoon toekosten aan budget die stichtingen en dan kunnen we cada vez nos te fraude com que gota passa poner in blockchain. Bono po mes kune. Right. Ja, de verantwoording wordt transparanter, hè? Sure. Precies. Het is inang. Het antwoord letterlijk te inang. Maar ja, toen we boten bij dos bij links, voor mij we proberen bij rechts, hè? Tuurlijk. Er zijn ook meerdere stakes in zo'n geval. Pero bon, zij doen een discussie. Seguro. Met de keren zei dat een van de redenen dat ik kom met de keren papi ku CBA over die crypto, paso met de reparade in praktijk tambe ku tu banco tem een ander beleid als het gaat om aankopen die crypto. Ting uno to bisabo na bono pas creditcard, bono pas debitcard, pero si bo man een wire transfer, ting ore te buy, teore no te buy, o outro bono pas nada, gis alleen maar via creditcard. En tu ora nanta bisamo minha manang nanta bisamo mit papi com diferente gente e com diferente account managers de diferente banco com toevallig met topo of com met reach out nanta bisamo no aceita CBA. Aceita CBA su beleid. Right. Que men het crea beeld com auto CBA te bloknos. Die kon die kon wat keren com aceita assim, com. Bom, met keren aceita in abrir com quizás lei de email CFT. Para poner duidelijk, Banco Central not prohibir jongen pas die transactie die crypto, right? Het is een bank commercial, sinang que toma of haast die transactie bij cliënten. Quizás el risk appetite die banco comercial nota alleen zo mis para haast die transactie, quizás not quizás gevaarlijk, quizás mucho riesgoso, kunan te weet je wat, no son así. Pero para enfatizar, não está Banco Central te imponer isso. Banco Central, no momento, avisa público em geral, se você investe em cripto, mag je doen, pero be aware. Het is volatiel, dus zeer consciente. Exactly. Risico. Precies. E trouwens, en dat geldt solamente para cripto, het geldt para qualquer produto. Forex bijvoorbeeld, dan met een NACO-scam. Bijvoorbeeld, hasta para fora do mundo financeiro, se você compra produto que você não conhece, e você vai pôr tu me placa ding. Je kan gescamd worden, quizás in dat moment het valor die je compra niet wat je expect. Dus de turbo investering en beleggingen, be conscious, zeer verantwoord. No bij hinken turbo plakken ding. Waar kunt dat mogen? Dus dat is de circle back naar financial literacy. Exactly, again. Maar it all comes back to je goed inlezen, je goed laten informeren. Pero viendo back riba tópico of je pergunta que basimi, se o Banco Central tá stop banco comercial para fazer transações aqui para cliente, se não tem caso. Het é prerogatief die banco comercial, a base trobe die na risk appetite, quizás na a base die AML CFT wetgeving na te preferar die notie, pero again, het is een appetite. Oké. Dus is het letterlijk het beleid die een bank kan doen. Dat policy kan de bisa dat is zij. Oké, interessant. Was je een die bank ook op papier komen?
Quizás não posso explicar de como não tem appetite para assistir a transação, para trocar mino po papi panang, correto, Dus eu compreender. é? Sim, mas mané, não te quero saber se sai também, que nós gente tá trazendo mesmo narrative. Se não tá dando nós na história, nós meta na pueblo meta caia ta papi, não tá vista na rua, e nós meta trazendo mesmo narrative, então se milhões sai hope great se nós porra se sai. So in narrative tá okay, e eerste que te kom, weet je, e transactiekosten nou, para mim para cross-border payments, também um factor 10 mais barata que o blockchain. Que bijvoorbeeld je zei, en toen ze bewaken exchange naar maar grande di mundo, que die manier anti-fraud budget naar die 30-40 miljoen dollar per ano, e sai dat dwarf e budget que die naar qualquer banco aqui, dus bijvoorbeeld technologisch en procedureel nota echt waken risico inang, que men milo keer samen maas, pessoal, atrobe met sorry, met de George, sim começar eigenlijk maas, que met sai milo echt bij. Sim, zit er bom para pensar. Die com atrobe te keren, atrobe te te maken met een risico. E atrobe nessas que zit in outro elemento dan den beleid que tá assim que não tem appetite per se. Então para banhasi dus sinan tá se bewust dan te blokkeer eigenlijk, dan te censor me financially. Even banhasi zei te zei. Com a bota sentir daarover se sai a realidade of CBA, que você pensa de sai? Bom, meu papel over die CBA, over pergunta aqui. Het is een dienstverlener, een banco, bota se usa die nang servicio, e se dingen servicio não te insera of não te parte die na servicio kunnen te associëren transactionen, hey. Dan houdt het op. Is het dan prerogatief? Again, their right. Per dan mijn right para bieden. Weet je wat? Ik ga het ergens anders proberen. Met een online bank. Bijvoorbeeld, hè? Ja. Bijvoorbeeld. Maar het is een commerciële markt met dienstverleners, die een eigen businessmodel, eigen diensten die ze willen aanbieden. En quizás de diensten nee, dat die loke abo keer. Sim. Dat kan, hè? Klopt. Maar het is ora para sobre mim que se maak is aqui mee e letterlijk ama tu uma stap nang ai, so a mim não tá contente com mi banco e não tá legami hasi local me tô acostumado de hasi que me ma abrir bank account before. Online bank, hopelijk swap tu custa echt tremendo. É trabalhando bom ainda, para me conhecer outro gente que também hasiele, pero não betaling te worden geblokkeerd. Não mag die mandar naar outro banco de não, pessoas não te banco é mesmo die voor je eigen safety of conta die koop. En zij pa me met een haai te hoop ik gevoelig eigenlijk. En met een zij persoonlijk met een zij no por, so bota dwing me pakket dat dembo banco. Terwijl ama porque bij een outro koop, pero bota blokkeer me transacties dan também para bij een dat. Met de competentie. Met de keren, het heeft te maken met het beleid van de bank. Corco, een banco, commercial naar Aruba, pas je transactionen, cross-border payments, so to speak. Pas je zei, dat het depende también de een correspondent bank. Een correspondent bank para ons banco naar lokaal top essentieel, want anders kunnen we geen transacties doen. Zie, een correspondent bank, dan ga je een persoon die, wordt hier van alles gedaan, die niet in de haak is, of die is goes, of kunnen ze ook zeggen op een gegeven moment, Bossa Kiko, banco X naar Aruba, dat was die business was Kubo. En dan zitten we met de gebakken peren. Misschien de bank hier op Aruba, per tambe, nos como economie, financiële lokaal. Dus, atrobe, não tinha na motivo não quizás de com não te lato certa transação, mina pop bisa de com, mita gewoon specular. E mita probeer die point out. Possible motivos aan die com na te pensa, of na te actuatie. Nou, maar je dankt me met de compreender maar dat is die hoor met mijn coach precies van een consumentenperspectief met de compreender het frustrerend. Yes. Vooral dan zie je in de business in de handel. Boek je move, hè? Boek je transaction pa boek cresce e pa uiteindelijk Aruba dan boek cresce economicamente. Que oplossing aan tijd. Dat nog meer, hè? Maar ook met een tijd, met die peer-to-peer payment system, decentralized finance toekomst, tijd in aan het mee eens ko emesti waarom je gewoon regular, pero e antwoord te wak, nos ding nos cara, te para in aan. Mitte combre. Okay. Agora aqui com
kijk op de WAC, dus kijk het beleid eigenlijk op te bijdragen op het gebied, dus die digital assets, die virtual assets, kijk op Correcto. Actualmente, lo que me se vincula is dat ik aan de basis die FATF é Financial Action Task Force, que mundialmente tá WAC com jurisdicções no mundo, tá sendo ali bij terreno através de AML CFT, anti-money laundering en counter financing of terrorism. E dia ponto nang ding recomendação nang di FATF tá ku virtual asset mis tá regular. Right? Dus aroba tam di ku cumprir que sei e pe motivo nós estamos tá bezig tá so snel mogelijk bem com lei ku tá bem regular e entrada de mercado e também supervisão uiteindelijk die virtual asset service providers, VASPs. Ja. Nou, hoe lang het met CASPs, crypto asset service provider, maar op zich het met zo'n tipo de serviço of produto. Isso é supervisão, vamos dizer, regulação de isso, daarbij tá full scope, daarbij tá prudential, dus aan welke vereisten moet een VASP, een virtual asset service provider, aan voldoen. Kon de eigen vermogen met zijn poting, ging daar bestuurders, dan de integro, ging de zo'n poting aandelen in een compagnie, de full scope. Daar met de meer party, of ik heb je mentioneerd bijvoorbeeld, dat travel rule. Dus ik moet make sure dat je informatie die onder producten initiaal, dan bisa king breng uit crypto, die king pa king ele move teku ele jega den carteira bijvoorbeeld amico a compre. Je gaat dat op die transparantie, sorry. Dus toen respecto naar de ideeën pa te worden regular, wordt meegenomen, maar ik dan bij regulation naar te konten pa, maar we standaard financiële instellingen en banken en verzekeraars. Oké. Kom je te imaginar, mas é kijk, one size does not fit all, right? Bijvoorbeeld iemand is staan met een ISO, standaardisering na pero sempre trabajo com ISO, den diferente tipo. Mi saco botin standaard, pero una vez bij dingen organisatie of dingen jurisdiction botin ku passe aan. Right. Com nos te verschil ku resto na isto não ku bosto WAC, ou? Bom, op IBA nos te WAC com o mercado financeiro tá regular na Holanda, na Europa. Op IBA nos te WAC sei door ku het ligt heel dicht bij ons. Ja. Right? Dus in kader para facilitar maneira com virtual aspects da regular na Europa, dan hoop je advanced cabo. Dus zij para nós cabo dan dat is een goede standaard. Ja. Dus nos logite também ding e forma maneira com regular no momento aqui na Europa. Oké. Dus full scope. Sim, que me meto bakendo botin stable coins dan kutin ku comply ku MiCA. Right? MiCA, exactly that one. De MiCA is in principe de Bambisa het voorbeeld. Hoe ons bij voor die hanteer. Oké, interesting. Nee, maar dat is goed. Is het te doen naar houvast? Is het te doen naar... MiCA dan een stapje ver, dan in vergelijking met Amerika en andere jurisdictions dan. Dus... So USDC bijvoorbeeld comply beter dan USDT. Sei tudo uma missa até hoje. Okay. Não, pero essa aí influência como trading, como trader bijvoorbeeld. A mim te preferir, a mim te hobby de USDT hoje. Pero se missa se me tudo marco mercado europeu, me não usa USDT, é agora quitado, dus het risco para mim. Continuïteit in mijn processo, ik snap wat je bedoelt. Que ben assim na me que dá. Per wie wordt gezien als een virtual asset? Is dat trobi op basis die definitie die lei. Dus iedereen in principe komt met een crypto-moneda, met een fitte description, lokai body supervision. Dus ongeacht zit er Tether of zit er Bitcoin, zit er... Met een masha bom, pas boten een meme coins dan iPhone, kohenen aan qualquer gente por lantele, nanta promote, dus we nanta rock pool, maar dan was de bisa ding vaak. Sim. Dus ik even cash en dan Met de keren we certain choices dan. We zetten hoopie discussie daarover, maar met uiteindelijk de keren ook nog cinco hasi lokaal te bom para proteger nos heen. Maar neem comissa eigenlijk connecten. Abo maar também a mencionar, mas isso é hoopie importante. É tropi, zeta nos mandato também. Nos cinco zorg hoe estabiliteit financiero intact. En daar kan je uiteraard, toen met aan mijn party, proteger met zo'n
correcto. Sí. Público para esa aquí también. Sí, entonces me te quiere parte de proteger nuestra economía también, ta enable con nos por innovar. Pues Sure. defense, offense is the best Best defense. defense, right. Right? Ja. Dus is Sure. die te waken Zie. también. Dus tegelijkertijd, Ja. hè? Dus Sure. het komt de balans aan risks versus opportunities. Of course. Dus dat is hoop important. Helemaal mee eens. Atrobe, zolang je het verantwoord doet. En die transitie Ja. op de juiste manier doen. Even kijken, we hebben ook commissaris rond afkinana, zo, we hebben Jeff Kabat, señalar me tu kabanina, Oké. Kom, você tem mais plan para hasi com CBDC para Aruba? Você bisa malesa stukken, você começa explorar? Você sigue com essa aí? Nós temos bij in verkennende fase. Nós começamos inicialmente com wholesale, CBDC. Quizás CBDC para nós estão com a tune-in. Isso é Central Bank Digital Currency. Dus in principe in moneda, se nós puner em contexto de Aruba, se lota moneda florin per digital. Sim. E nós explorar wholesale, dus em wholesale, just para me explicar, wholesale tá ora banco não, of outra entidade financeira tá settle interal mês. Ja. Dus gebruiken ze dan CBDC para se sei. E retail CBDC tá com público em geral tá imposto uso de digital currency aí para essa transação. Ja. Right? Dus nós começamos com wholesale, inventarizatie, wat zijn de randvoorwaarden, se nós que binken zijn. E atualmente nós estamos bezig a explorar, verkennen dat Robin, die betreden de retail. Dus echt in de beginfase staat Gispa, think out, think about, possible CBDC. Ja. Was bijvoorbeeld si merka met bing uit kusu CBDC. Nos florinta gepakt naar $1, toch? Right. Nos reporting equivalent. Of zit het te voorbarig? Het is misschien te voorbarig. Robin CBDC, dat kan misschien alleen maar binnen landsgrenzen gebruikt. Dus zullen met de dingen jurisdictie afhankelijk. Zie bij cross-border, minus a coincide erbij. Dus minus op BB se conosce automaticamente também deve uso die Central Bank Digital Currency die merken. Tenzij we als je afspraak, no? Je kan altijd precies. China, naar Midden-Oosten, China. We want bij settle naar payments per oil ding digital yuan. Ja. Correct, heb ik meegekregen. Ja. Dus na een bypass Swift, na een bypass USD. Exactly. Zeg de mundo con ons te bieden ding, we. Exactly. En dat is ook met een keer op tropen. Quizás nos bij een tikje mas leeuw. Er zit dan gewoon geopolitieke actie die China daarmee afkomt. Er zitten meerdere stakes erachter waarom ze dat natuurlijk doen. Pero trooi pa bin back na pergunta minus in hoeverre CBDC die meer gehoord te worden meegenomen als wettig betaalmiddel of als exciting times, man. Exciting times vanuit meerdere ko. Sei maar kabibisa. Ja. Maar pas door mijn vraag. Zie, die allemaal komen ook bisa nos. Geef mee aan de crypto community. Zie, bij broader community, crypto, het heeft zijn benefits. Of iets breder. Blockchain, die zijn beneficio dan. Per trobe, zeer consciente, wees verantwoord, demo beleggingen dan. Investeringen, bij een turbo placa ding, pero atrobe, maar neem maar anteriormente te conta para tu kosten, não somente para crypto. Informar is bom. E tu uma decisão não goed afgewogen. Tremendo. Isso é também mensen personal. Tremendo. Masha danki pe Simon, masha danki. Ja, maar também danki pa WAC. Sa kita next episode de Crypto Criollo, nós também verwerken sa aqui e publish ASAP. Que men like and share pa nós get the message out of there. Voor je kinana, no? Financial literacy, het is ook crypto. Sure. Dan te horen erbij. Absoluut. E masha danki também na de hop, kuta laga nos atrobe bing pa nos por como diz, shoot nos episodes ng akinanang. Manemi din, ang porta ta habri pa boso bing, dal boso coffee, boso comida. E nos lo bing as fast as possible back in next episode de Crypto Criollo. Take care, masha danki. Quentin? Masha danki, man. Danki na bo, Jeremy. Di nada, man. Thanks. I can't take no loss.